Maar volgens mij... Even kijken. Guardala. Hebben we beweging? Hallo. Ja! Stonden we aan de verkeerde kant? Nee, we waren in de kerk. Ik ken alle twee kanten, in de kerk en in de... Geen conductor in de kerk. Ja, ja. Is dat ook Als buurmannen. is dat ook om te beën? Ja, ja. Bij me altijd, ik beeg me. Wat gebeurt er allemaal hier? We zien B&B en we maken een stukje van de kerk. De kerk werd gehalveerd. En ik heb een stukje, we hebben bed en breakfast achter. En ik heb een stukje bieden. En een ontvangstruimte voor de vuurzin mijn. Komt er dan ook. Maar begreep ik dat goed dat het voorste gedeelte van de kerk gewoon Blijft in kerk, gebroek ja. bleef? Ja, dat geeft, ja. Dat klopt. Dat is toch wel redelijk uniek, of niet? Ja, dat is een andere versie, ja. Ik weet niet, dat ben ik wel horen, ik ken er even binnen over. Mag het? Maar zeker. Ja? Talent. Hoe gaan we dan heen naar binnen? Of Ja, dat is los van één. Dus we moeten, als we de kerk even wilt filmen of vandaan, dan kunnen we dan zo even lopen. Wie volgen ook wel? Dus dat waar ik. Maar dit bleef gewoon kerk? Dit blijft kerk, ja. Die liep ik door nog naar de kant, nog 16 meter jachter liep nog door. Dan worden we het priesterkoor aan zich het. Dus het kan zien dat ze straks in de B&B zit en de wordt wakker met kerkgezang. Dat klopt, ja. Dat houden we van tevoren ook. Want vooral wel kamers tegen de kerk aan. Dus zondagmorgen wordt ze de orgel spelen. En dan, ja, dus, Bizar. Ja, dus. En wie komen we dan in het... Ja, aan de zijkant even van een paard de ingang. Dus vroeger liep ze eigenlijk hier eigenlijk door. Vroeger was een groot klooster, was een Dominicanenklooster. Dus dat was een groot kreekklooster. Dus nu kunnen we via de gang ook naar achter. Ziet je zelf van Riekelt? Van Riekelt, ja. Ik heb hier even de kafje en ben hier geboren ook. Riekelt. Toevallig geen mesdienaar geweest? Ook mesdienaars geweest, ja. Dus in van deze kerk? In deze kerk, zit geboren en getogen. Geweldig. Ja. Nee, dus dat is op zich wel... Maar ik vroeg me dan af, wie gaat dat in zijn werk? Gaat ze op een gegeven moment, want ik neem aan, die kerk is eigendom van de bisdom? Kerk, ja. De kerk, ja. Ga ze dan met het kerkbestuur praten en moeten die ook toestemming aan het bisdom vragen? Ja. Ik ben door de kerk benaderd of je eventueel B&B wou maken. Toen, omdat ze het zo de kerk op te knappen en dat geld voor nu te houden. En toen zijn we in gesprek gekomen. Ondertussen kwam de achterkant te koop. Ik heb voor de achterkant eerst gekocht en dat begon met, want ik kerk, bisdom, gemeentevergunningen. Het was nog een lang traject. Dus toen voor de B&B, dat zijn we ondertussen al 4 jaar aan het gebruiken. En nu heeft het, nu uiteindelijk zijn we november is de akte eindelijk gepasseerd. En zijn we in januari begonnen we verbouwen. Dus de moeder tussenverdieping erin. Nu we boven de mooie kerk. Kamers met glas en lood en zo. Dus dat is wel een andere. Ja. Is wel, Het zal niet de eerste kerk in Nederland zien waar een B&B in komt. nee, absoluut. Maar misschien weet je het, misschien weet je het niet. Bestaat er een dergelijk voorbeeld ergens in Nederland waar de kerk nog steeds gedeeltelijk in gebroek is en waar een ander stuk als B&B combinatie met gebroken? B&B weet ik niet. Ik weet ook wel verschillende plaatsen hoe in de kerk een B&B gemaakt is. Maar of er nog een plaats de combinatie is, dat durf ik niet te zeggen. Dat de mes, want uiteindelijk gewoon ze nu
De Pasen gaan ze wel beginnen met de mes en in het najaar wordt nog alle gaan ze wel weer rijk met alle stukken en zo gaat en dan wordt geverf en zo. En, dus uiteindelijk, ja goed, nu zit alles te zien. Passerijen nu aan het verbouwen en zo gaat, dus het zijn allemaal dingen eigenlijk. We zitten toevallig nu ook de architect en zo gaat bijeen, dus ze zien daar nog dingen aan bespreken. Oh, dus de pasterij die wordt Ja, verbouwd een klein stukje. en die blieft bij de kerk? Klein bij de kerk, ja. Hier hebben ze de deur nu gemaakt, dus En hoe, ik ben wel benieuwd naar de B&B. ja, Hoe komen we door? Hier aan de verkant. Nou, we gaan weer achter ook aan. Ja, ik ga niet op de wal letten. Een beetje nog dichter van Och, er zijn nog 9 tegels gelagen. ja, nou, dat is toch even proberen heel te volgen te krijgen. Die zijn gistermiddag pas. Dus niet op de vogen. Oké. Nee, dat geeft een beetje hinken. Dit had een hoek Indiana Jones gehaald, dit. Nou, die in het slopen, dus dat is. Ja, waar gehakt wordt vallen Spaanders. Nee, ik heb gewerkt. de kerk in. Zo, doors hebt. Nu liet hij van de verwarming over pakken. Ik heb er eigenlijk alles over plafond behouden blijven. Ik heb er gisteren een deel gesloopt. Maar dat is natuurlijk ook wel de uitdaging. Ja. Oorspronkelijke details te behalven, hè? Dat klopt, ja. Dat is ook de bedoeling ervan. Dat is, Heb je met het handje ook ingezet? ja, ja, vroeger? dat is snoever te ontsmetten. Hè. Ja, dus vroeger was hier zeg maar het priesterkoor, als je die verhuging. Wat hoor je? Zeg, het priesterkoor is denk ik het altaar vroeger. Hè. Dus dat is de moeders nu gezet. Dus dat is en voor de brand en voor het geluid. Dat zijn twee Is dit die moor die we net gezien ja, hebben? dit is in de witte, maar deze kan is in de betonblok 30 nog eens te vuur. Oké. Hoe dan ook alles op dreug en dan heb ik boven kreeg kamers. Ik heb mijn trappenhuis. Ik heb mijn deur. Dus vanuit de gangswijk dat ik gang binnenkom en dan weet het. Ze mogen hier het trapje. Het altaar, is dat weer nog de... Ik heb er in de kerk goed gestaan, dus ja, ik moet er lang even voorzichtig met de trappen. Het is een fatsoenlijke luider, maar niet dat ze mogen boven rustig filmen. Maar Blijft dat hangen? Dat doek? Zoekt dat bij de koep in? dat zal bij de koop in, ja. Maar we hebben wel zoveel mogelijk elementen natuurlijk behouden en ze gaan allemaal. En dan is het, Zo'n vloer? daar blijven we ook. Maar dit stukje is, hier hebben ze vroeger, in 1950 hebben ze verbouwd en hebben ze dat priesterkoor gemaakt. Dus die hebben toen de vloer laag, dus die hebben daar goed overheen opgemetseld toen. Dus het is nu de vraag of we het zuiver kregen. En ligt een beetje wat ze de ruimte gaan gebruiken, die van de vuurzendmijn. Ontvangst van de Schaikstichting, wat die op de vloer willen gaan leggen natuurlijk. Wel is dit of wel eens misschien vloerbedekking tegen de kou of zo, dat is natuurlijk een beetje... Maar het blijft al erin zitten, dus maar goed, hier is het natuurlijk een stuk troet omdat die poeren zien moeten gestort worden voor de pearl in te zetten. Dat is natuurlijk... Wie oud is die kerk? van voor 1900. Oh, het is niet super oud. Nee, het is niet super aan, nee. En het bestond, wat je al 4 jaar geloof ik al? Ja, dat kan ik ook zo, dat aan de achterkant kan ik gewoon nog even laten zien. Ja. Ja. Dus ik weet niet of van boven nog wel filmen of niet, dan ziet er van wat het wordt, van met die glas en route en zo gaat. Dus... Moet er dan Ja, dan moet er wel de trap op, ja. Maar dat is een fatsoenlijke luider, dus dat is... Nou, we proberen het al. Nou, dan ben ik eens beneden Sander. Heet het? Ja, ja. Ja, het is eigenlijk ook vast, dus op zich... Maar hij heeft wel voor heitere veuren gestaan. En nou is hij zo goed als boven. Wat ziet er nou als het goed is? Ja, zo zeker het aardgewelf die in de kerk zat, balig en zo gaat, glas- en loodramen. Wat dan dadelijk ook in de kamers terugkomen. Wordt dit ook een gedeelte... Nee, dit wordt het leefgedeelte, denk ik. Nee, dit wordt een ontvangstruimte voor de vuurzendmijn. Die moeten ze permanent spullen exposeren. Dan dat de lui als een excursie vertrekken met slaagweer. Dat ze dat ook daarvoor kunnen gebruiken. En ik heb het trappenhuis uit. En ik heb een stukje nog voor de fietsen van de gasten en zo gaat. Ah, oké. Elektrische fietsen, fatsoenlijk binnen kunnen zitten Ja. en zo. Nee, maar ik word me gelavend vragen van...
Boven is het dan natuurlijk heel oorspronkelijk, met Ja. leuke details van de oude kerk. Ja, dat hebben ze dan heen niet, Nee, maar dat- dit wordt in principe niet. Nee, dat werd zich gewoon het gaan inrichten eigenlijk een beetje in het mijngebeuren eigenlijk met vitrinekasten en zo. Dus dat zit eigenlijk een beetje, heb stuk even langs de gang dan eigenlijk een beetje wat... ja, wat de grappig. originele dingen behouden blijven. Dus de gang bleef ook zo met de bogen en zo in de route. Dan, Kijk, veilig ja, op de veilig grond. onder. Net al wat gesport. Broodje half verwerkt. Nou, dan gaan we nog even kijken hoor. Wie het, wordt het een beetje dezelfde stijl als wat we nu Ja, gaan dus zien? achteraf van een glas en lood en zo. Dat, Oké. even voorzichtig met het opstapje. Ook voor de cameraman. Ander opstapje. En niet een oorstapje. Ander opstapje. Ja, maar dat hebben we iets zeker terug. Zie je hebt normaal gesproken ruimte voor de koffietafels en vergaderingen worden hier gedaan en zo gaat er bijeenkomsten, lezingen, presentaties. Maar op het moment dat ze doen, zie je de best op zondagmorgen dan. Omdat ze hem daar niet kunnen doen, dan kunnen ze bij de buren doen. Hè. En door hangen ze. Ja, de Wie noemen ze? Kazuivels? kazuivels, ja. Ja. Doe nog eens één keer zoals je dat vroeger deed. Toen je mis die naam. Zou je dat nog Sander, zo- let op. Zou je dat nog kennen? Hey. Ja, ja. Dat is getraind, hè. Geoefend. En waar moeten we nou heen? Ik ken hier door, ik heb wel naar boven. Dan, Je hebt zo'n oude foto van je vroeger was een groot kerekloester. Of groot, nou is een mooie binnentuin eigenlijk. Oh, De paters die zaten. Ja. Dominicanen zo tegen. Dominicanen hebben die gezeten, ja.